Hallo Jelle, hoop het gaan goed. Ik heb nog mijn pyjamas, mijn kounen getrekt toen we van die mol afkomen, maar welkom, deze is baie koud. En ja, toen denk ik, wacht, ik mijn kounen trek, want ik kreeg te koud in huis, man. Maar ik en zij was nou in vrede met, nou. Was nou gewoon een paar goedjes aan het krijgen, maar toen ga ik in mijn kliks, wat ik wil kastoelie gekocht. Ik heb kastoelie gekocht. En, wat je maar call it. Ibuprofen, want ik blij met die kop zeer. Maar toen zei die oudje waar hij weet, ik moet zomaar die migraine pil ook vatten. Dan kan ik 2 ibuprofens en 1 migraine pil vatten. En het helpt nogal een beetje. Maar het helpt zoals ik heb nog een klok enige drank, ja. But anyway, mijn goed om te rennen bij kliks was 217 rand, ja. Ja, mijn goed was 217 rand. En toen gaan betalen, ik moest ook al met kaart uit om te betalen. Maar nou vraag je mij, ze moet van mijn klapkaart. Hier gaat mijn klapkaart. Ze vragen van mij, ga ik mijn points gebruiken. Maar kijk hier, toen ik mijn kliksklapkaart, heb ik nooit vragen gevraagd en of welkom klapkaart en allemaal die dingen niet. En ik heb nog niet elke keer mijn kliksklapkaart gegeven als het laat vragen. Ik heb nog niet een titel gegaan en gevraagd welkom en waarom en dat en dat. Ja, anyway. Dus vraag ze, ga ik betalen met mijn points? Of vraag ik, wat de points? Ze zei, op jouw klapkaart, op mevrouw zijn klapkaart. Ze zei, op mijn klapkaart. Vrouw, hoeveel points is dat? Ze zei, ja, 280 of something, ja, zo. En mijn goed was 217 rand. Ik zei, ja, ik ga betalen met mijn points. En toen betaal ik nou allemaal mijn goed bij kliks wat ik gekocht heb. Met mijn points, toen ik geen nodig had om te betalen met mijn kaart. Ik kon hij geld gespaard en ik kon met mijn kaart, met mijn punten betalen. En toen ik nog een 67 of 69 rand over van mijn points heeft. Ze van mij nou vraag ik zeg, weet je wat? Ik heb nooit vragen vrouwen die kaart die van welkom. Ik kom bij kliks. Dat is waarom ik halve mij gevraagd wil ik een klapkaart maar opmaken. Toen zei ik ja. Nou ja, als ik kliks zo gaan betalen ik met mijn kaart en met mijn klikskaart verhalen moest nog. Maar ik heb nooit gevraagd vrouw kom en waarom een klikskaart en goed. Ik heb nog niet de kaart gegeven. En we dachten van ik die wonders van die klapkaart mensen. En toen betaal ik absoluut zero geld, maar met mijn punten, ja. Zij zei, elke tweede maand wordt die klapkaartse punten overgezet in geld en dan kan jij betalen met jou. Het hangt ook af hoeveel jouw goodies is wat je koopt, ne? Ja. En, zo ja. En toen koop ik me goed met mijn punten, wat ik gekregen heb, mijn points. But anyway, jullie allemaal moet een mooie dag hebben. Jullie moeten allemaal een geziende dag hebben. Het is koud hier buiten. Kinders kom alweer nou een beetje school uit. Ik ga nou vandaag na stap begin ek my kos klaarmaak. Ik maak maar so 6 kos met 'n plekkie bakbeans in. And there we go. Maar my kinders kyk as winter is en as kinders soos baie lus vir baie, hulle kan baie eet veral in die winter. En donderdag sluit die skool alweer. En jy weet dat ek nou sommer van hy payment spice gekook en op so 6 pytjies hier in die airfryer gesit. Want as hulle klaar is met kos en later vanmiddag hulle raak honger. Dan kan hulle 'n pie eet, maar maak my hoor dat hulle nou kom, maar hulle nie worry met die kos, ja, gaan hulle meer gefokus is op die pies. Maar anyway, dan hoef ek mos nou nie heeldag te up and down. En hulle wil heeldag honger is. Hulle is 3 boys wat heeldag kan eet. As hulle uit die skool kom en nie praat van na kan nie. Maar anyway, julle almal 'n mooi geseënde dag hê. Bye.